Oké, Waterman mensen, we gaan even kijken. In de eerste huis, wat hebben wij? We hebben dat some sort of, sommige van jullie Waterman had some sort of a hope on a house. Het gaat je niet lukken. Oké, het gaat je echt niet lukken. Ik weet niet wat is. Voor sommige van jullie is een huis of een zaak. Het gaat je niet lukken. Oké. Sommige van jullie was geopen om samen te gaan wonen met een jong, rammelig of boodschappenperson. Het gaat je niet lukken. Oké. In dat tweede huis, we zien iets wat heeft mee te maken. Verdriet tussen u en je nieuwe liefde, omdat je recognize dat deze persoon is alleen voor de geld. Dat zit in je tweede huis, oké? Sommige van jullie zijn in some sort of a relatie en je recognize dat deze persoon is alleen voor de geld. Een eind komt to a family problema, some sort of a family problema. Een eind komt hier aan en this problema, this issue, de situatie. Ik zie dat je family gaat besluiten to behind some sort of a communicatie of some sort of a connectie. Family gaat nou recognize dat jij gaat naar de extreme. Oké, het is zo, het is een eind. Een family gaat besluiten niet meer te samenwerken met jullie met een situatie. Oké. Verdriet voor jullie Waterman man, omdat jullie Waterman man in de maand van november komt achter dat er is geen succes met een situatie. Is zoiets als jullie Waterman man is in the house, het is thuis. Het is zoiets als je hebt iemand uitgenodigd bij je thuis. This person is a young person. Je kent deze person niet. Je recognize je hebt een fout gedaan. Je recognize dat wat je heeft gedaan geen succes. En je hebt verdriet. Geen succes. Je hebt verdriet. Er is een situatie thuis waar geen succes, je hebt verdriet. Misschien ben je alleen thuis. Misschien je hebt iemand uitgenodigd, omdat we zien de energie van een vriend. Iemand van een onderland heb je uitgenodigd. De energie van de, this is in the house van de vriend, in the vijfde house. Je hebt iemand van een ander land uitgenodigd. And this was some sort of a liefde relatie. Maar je recognize that this person is alleen voor geld. So, ik zie nieuwe vrienden komen in. Jullie mannen is op zoek naar een, iemand vanuit een ander land. Je hebt geen idee waar this person is en wat this person en problemen. Dus je zit met een rammelig of boodschappen person. Deze person wil rise naar je naartoe, maar het gaat niet lukken. Het is zoiets als jullie man heeft geld gestuurd naar iemand in het buitenland om te reizen naar jou. Of je probeert some sort of a spelletje om met een huis of zo, om te gebruiken iemand in een ander land, om te reizen naar deze persoon, maar het gaat niet lukken. Deze persoon probeert te reizen naar jou, maar het is misgelukt. Dat is in de samenleving van huis. Then the Prince of One, some sort of a news come. Dat jullie man moeten some geld, het kan legal issue, dat je moet some geld gaan even uitbetalen. Het is een probleem dat sommige van jullie man komen in een probleem met een rammelig boodschap person surrounding some sort of a reis document, some sort of a autoprobleem. Deze person kunnen best wel naar Nederland komen, je auto rijden, ongeluk, je moet heel veel geld gaan uitbetalen. Ik zie verdriet voor jou, dat soort of a situatie. De energy van some sort of a verkering dat je hebt, verdriet, omdat er heleboel communicatie komt. En mensen gaan nou recognize dat sommige van jullie man hadden een verkering. Dus het is zoiets als sommige van jullie man is getrouwd of zo. Je had een verkering met iemand. De relatie is stok of iemand loopt weg. Je zit om te vertellen over de persoon. Maar mensen gaan recognize dat je had some sort of a contact met iemand in een ander land. En this come out as a prostitute. And the family
Ik zie heel veel gossip, omdat de family gaat nou recognize wie is deze young person en hoe deze young person is terug bij jou. Omdat mensen nou krijgen, want in je huis Waterman mensen, en Waterman, want is oude men 50 en ouder. Jullie oude Waterman 50 en ouder, je hebt een jong liefde in een onderland. Je denkt dat is een liefde, is een prostitute, dat is op zoek naar connectie met jou in Nederlands. En je ziet de dingen is dat mensen hebben je gewaarschuwd, maar je ging even, je bent op zoek, whatever je bent op zoek is zo. Het is één situatie kan niet behind voor je begint met een andere situatie. Je bent op zoek, oké? En de energy van de 3 van staven is dat je probeert of je wil naar een ander land om deze persoon op te nemen of whatever. En ik zie dat mensen gaan nou recognize wat je doet. Dus is zoiets als je rol jonge mensen. Je bent op zoek naar jonge mensen vanuit andere landen. Omdat mensen is aan het kijken wie je bent, wat je doet. Oké? En dit gaat voor een zakenman. Een zakenman in Nederlands dat op zoek en connect met jonge dames in de buitenland is. Oké? Want dit is een situatie waar jullie Waterman man, omdat dit wordt een grote probleem voor jou. Is zoiets als, je bent in een probleem, maar je bent op zoek naar een probleem. Deze jonge dame ga je even vragen voor geld. Deze jonge dame vraagt je voor geld. Oké, omdat je geeft deze jonge dame some soort van illusionary story. En deze jonge dame vraagt je voor geld. Oké, en mensen gaan nou recognize, omdat mensen denken, hey, iets is raar. Het is echt raar, omdat iets klopt niet. Waarom iemand is zo weggelopen? Niks zeggen, niemand hoort van de persoon. Niemand weet de onderkant van de persoon. Vooraletje is dat de persoon is van op de hoogte en recognize wat je zit om te doen. En hoe je zit om te doen. En de persoon nou recognize wat is gebeurd. Een waterman, weeskal of tweeling. Person gaat nou recognize. Ik ken dat ze gaat nou recognize dat je was op zoek naar iemand. Some sort of a brief komt. Geen succes. Een waterman, weeskal of tweeling is zoiets als jullie proberen iemand in Nederlands in te halen. En dit komt op voor jullie waterman lezen een tijdje geleden. En de mensen zeggen nee. Omdat de mensen nou recognize wat je zit om te doen, oké? Ik zie dat jullie, Waterman man, spelen een nasty spelletje en je valt echt 10 keer lager dan waar je bent gevallen. Vanwege dat mensen is like van buiten zitten kijken en denken, deze man is niet goed bezig. Deze man zit een spelletje te spelen, oké? Voor een van jullie Waterman mensen, je wordt succesvol over some sort of affair. Je gaat even uitvinden, een family gaat zeggen, ja, hier wil wij niks meer met deze person. Een family gaat nou recognize, deze person zoekt problemen op. En de family gaat even wegstoppen en stap weg van jullie Waterman af. Especially Waterman dat is 50 jaar en ouder. Je hebt some sort of liefde. Je bent op zoek naar liefde in de verkeerde plaats. En hier is dat je moet geld uitgeven. De prins van wands. Nieuws komt in. Deze persoon is op zoek naar geld omdat je zegt dat je hebt een zaak. En whatever the issue en de situatie is. Mensen nou recognize een situatie. Want deze jonge dame wil alleen geld. Mensen recognize dat deze jonge dame. En de ding is dat deze jonge dame is een prostitute in the land. Oké? En je probeert te gebruiken iemand anders informatie om deze prostitute in Nederland terug te krijgen. Die person is een prostitute, maar die person family gaat zeggen nee. De person family gaat zeggen nee, je kent de mensen niet. Je moet niet geloven alles wat de mensen zeggen. Deze person family nou recognize. En het is een sad situatie, want als ik heb altijd gezegd tegen jullie Nederlandse, er is zoveel mooie vrouw en zoveel leuke vrouw in Nederland. Maar je ziet, het is een situatie wat
je bent onrust. En als je onrust bent, dan ga je op zoek naar liefde in de verkeerde plaatsen. En het is zoiets dat sommige van jullie hebben nood van geleerd. Je leert hier nood van. En het gaat je keihard deze keer, omdat deze jonge dame, want hier het is, je wil dat deze jonge dame reist naar Nederland. Je zegt dat is een vriendin. Nee, je hebt de person ontmoeten online. The person is a prostitute. Okay? And you have the person is a jonge dame, a Aries, Leo, or Sagittarian. You have the person online ontmoeten. Okay? Deze person is a prostitute. Deze person is op zoek naar some sort of a comfort om ergens anders te gaan. En ik zie dat deze person vraagt je voor geld. In plaats van je bekijken je eigen zaak, wat je moet oplossen, je zit geld om te geven aan deze person. Mensen nou gaat recognize, dat is de reden waarom ze eerlijk, de relatie en zo is niet gewerkt. Omdat je bent in iets, maar je toch ziet iets anders. Hoeveel lollipops kan je eten? Je krijgt diabetes en je krijgt SOA en je krijgt AIDS. Oké? Jij weet deze mensen niet. Oké? Dus het is aan jullie. Ik zie dat je wil een excuses aanboden aan een oude vrouw. Deze vrouw is zoiets als jongen. Het weten dat je gaat even vooruit gaan. Omdat ik heb hier geen zin in. Oké? Het is een situatie, deze dame is achtergekomen wat je was aan het doen. De vrouw heb je gevraagd iets. En is zoiets als de vrouw heeft een attitude. De vrouw heeft geen attitude. De vrouw is van op de hoogte en weet dat je zit om te dabbelen met jonge dames. Je bent een man van 50. Ga eens even zoeken een vrouw van 50. Dat is wat je hebt nodig. Deze jonge dames willen alleen geld. Wat is het aan de hand met jullie mannen? Jullie vrouw, some sort of a news, positive news. Jullie Waterman vrouw, positive news kom in. Sommige van jullie Waterman vrouw, een tweelingvrouw wordt gepakt. Mensen nou recognize dat deze tweelingvrouw is niet wie hij of zij heeft gezegd. Heleboel problemen. Jullie mannen komen in heleboel problemen dat probeert te connecten met iemand in het buitenland, omdat deze persoon is onder some sort of inzoek en jij ook. Oké? Dus in de eerste huis, je hebt some sort of a hoop op iemand anders huis. Je zit een gat te boren voor iemand die zit voor jou om te helpen. Je hebt een gat geboren omdat je was achter de vrouwenhuis. Je bent mentally disturbed. Goed wat je krijgt van deze buitenlanden. Onder deze buitenlanden ga je echt kapot maken. Dus hier, dames en heren, deze man was al in een relatie, maar op zoek naar liefde in het buitenland. En deze jonge dame, hij is niet van op de hoogte wie deze jonge dame is. En wat is nou gebeurd, is dat deze jonge dame is in het tweede huis, is alleen voor liefde. Alleen voor geld. De tweede huis. Dus deze man leert de les echt niet, of deze person leert de les echt niet, omdat de partner is alleen op zoek naar geld. De family gaat nou recognize wat is gebeurd en de family gaat zeggen, ja, ik stap hier weg van. Laat hij zelf zijn problemen opzoeken. Hij heeft het opgezocht, laat hij zelf het oplossen, omdat deze family is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Oké? En deze familie gaat nou echt zien dat deze persoon wil niet aan zichzelf werken. De vrouw of die wil niet aan zichzelf werken. Dus hier verdriet voor deze man. Omdat deze man heeft het nou moeilijk. Deze man nou recognize dat hij of zij, of deze vrouw of deze man, maar is een man, heeft het nou moeilijk. Omdat de waarheid is nou uitgekomen over een huis. De waarheid is hier. Mensen zien wat is precies gebeurd. Verdriet is daar, omdat deze man nou recognize dat hey, iets is afgesloten voor hem. Oké? Omdat mensen nou recognize waarom. Dus is zoiets als deze man was getrouwd. Zijn vrouw heeft gezegd waarom. Ze wilde huwelijk beëindigen. En then the other person dat hij of zij was met, recognize dat die man is precies hetzelfde bij de oude tricks. Oké? Omdat deze man is op zoek naar iemand vanuit het buitenland. Omdat deze man is een narcissistic. En met narcissistic people,
Die is op zoek naar mensen dat ze kan onder controle. En daarom heel veel mensen nemen buitenlandse mensen, omdat ze denken dat ze kan ze onder controle krijgen. Maar dat is het niet, omdat cultuur zijn veranderd. Some culture kan je vrouw onder controle hebben, some culture niet. Omdat vrouwen zijn emancipated. Oké, dus deze man op zoek naar een vrouw vanuit het buitenland. En deze vrouw moet naar hem te reizen, omdat hij wil samen met deze vrouw gaan wonen. Maar het gaat niet lukken. Omdat iemand zat om te zien dat deze man zit heel veel aan de vrouw om te spelen. Er is een grote ogen. Big Brother was watching deze person. Big Brother kijkt deze person en recognize dat deze man is op zoek naar zo'n young buitenlandse vrouw. Omdat deze man, dat is verdriet voor deze man. Omdat deze vrouw, family zegt, nee, je gaat daar niet. Whatever die was op zoek naar some sort of a visa. Nee, die krijg ik niet, oké? Er some sort of a nieuws komt, omdat hij heeft geld gestuurd naar de vrouw, naar Nederland te komen. En some sort of a nieuws komt dat ja, ik ga het niet lukken. En goed voor deze persoon, omdat het probleem is dat iedereen zit om te kijken, Jezus Christus. Dus deze persoon creëert chaos, omdat hij was in contact met een jonge dame in het buitenland. Dat creëert chaos. Zeg dat die persoon dat hij was in een relatie met, have attitude and whatever. En niet had geweten dat mensen ogen op zitten kijken en weet dat hij zit met iemand anders in het buitenland te praten en whatever. Goed voor jou. Jij bent iemand dat wil alles hebben wat je kan niet hebben. Goed voor jou. Dat is verdriet. En ik zie, heel veel mensen gaan zeggen, ja, je verdient wat je krijgt. Je hebt iets goed, maar je bent toch op zoek. Is zoiets als de dog dat heeft de boon. Kijk in de water, kijk in de pond en zag een onderdog met de boon. Laat de boon vallen en dan gaat voor de onderboon, omdat hij is fucking greedy. There you go. Dames en heren, en heel veel van jullie Waterman mensen overkomt een situatie dat is gebeurd. Heel veel van jullie Waterman mensen komen in some sort of a problem surrounding a Waterman weeskal of a Romley of boodschap person. En mensen gaan nou recognize wat is gebeurd, oké? Sommige van jullie some sort of a problem met zaken, work en zaken. Sommige van jullie is van het nadenken whether je moet vooruit gaan of niet. Some sort of a communicatie tussen u en deze vrouw. Deze vrouw wil wat geld. Sommige van jullie vrouwen krijgen wel geld terug. Sommige van jullie vrouwen some sort of a situatie met de oudste behind the kin. Communicatie is here. The page van zware. En mensen nou recognize en see dat deze situatie, jullie vrouw komt daaruit. Ik zie positive energy, dus is jullie house Waterman mensen, jullie young Waterman mensen. Dus verdriet voor deze persoon, omdat mensen nou recognize en see wat speelt daarmee. En ik zie dat een Waterman weeskal of tweelingvrouw gaat nou recognize een situatie dat was aan de gang. Problemen voor een tweelingvrouw. Some sort of a news, no success voor een tweelingvrouw. Mensen is nou achtergekomen. Mensen nou recognize dat er was een grote spelletje aan de gang. Een tweelingvrouw is nou kapot. De eind voor een tweelingvrouw family. Omdat mensen recognize dat deze tweelingvrouw is niet wie hij of zij heeft gezegd dat ze zijn. Nou, problemen komen op. En ik zie dat sommige van jullie wil terug en excuses kan aanboden aan een steermaker of standback person. Maar deze person besloten, nee, ik wil geen relatie met jou. Ik zie je voor wie je bent en is goed. Dit hoef ik niet in mijn leven. Oké? Dus het is een situatie dat sommige van jullie Waterman was alleen met iemand voor financieel stabiel. En het is zoiets als deze person is zoiets als, weet je wat, ga even spelen met je kleine meisjes. Hier heb ik geen zin in. Weet je hebt geen respect voor jezelf, dus je kan geen respect voor iemand anders. Ik zie dat je wil een excuses aanboden, omdat je recognize dat, hey, wow, er is zoveel geld. Ik zie dat je recognize dat, hey, ik heb, wat ik heb gedaan, had ik nooit moeten gedaan. En ik zie dat mensen beginnen
om te recognize en om te zien bepaalde situatie. Dus you see, it is a situatie waar there is deceptiveness. There was cheating. There was lying and cheating. Oké, en jullie Waterman mensen komen daarachter. Jullie Waterman vrouw komt daarachter. Jullie Waterman man wordt kapot. Mannen 50 jaar en ouder, je wordt kapot. Mensen gaan recognize dat je speelt iedereen. Omdat je begint om iemand om zwak te maken. En waarom is dat de vrouw is achtergekomen dat je had some sort of contact met iemand in het buitenland. En de persoon heeft weggestopt van jou. En wat je deed is proberen chaos voor de vrouw en probeer de vrouw zwak te maken. Wanneer de vrouw was van op de hoogte dat je was niet heilig, niet oprecht en dat is waarom de vrouw heeft weggestopt van jou. Ja, weet je wat het is, dames en heren? Je kan voelen jezelf, maar de universe laat alle je geheim uitkomen als je bent met iemand dat is loyaal, oprecht naar jou naartoe. En je probeert de persoon take te spelen en de rest. This is wat gebeurt. This is wat gebeurt. Omdat je wil altijd wat. Je wil altijd wat. Er is geen perfect man. Er is geen perfect vrouw. Je moet gewoon op zoek naar iemand dat je kan overweg. Dat je kan lachen met. Dat je kan, weet je, alles wat je wil kan doen met dat persoon. Maar als je zit mensen om te spelen en te vertellen mensen dit. En dan wanneer mensen pak je daar aan. Je kan geen... mensen willen communiceren met jou. Je kan geen communiceren doen omdat je zit te liggen en bedrikken. Daarom kan je niet communiceren. Als je houdt van iemand, dan kan je communiceren met de persoon. Dan kan je antwoorden op de persoon vragen. Maar als je hebt iets achter de hand en je ligt en je bedriegt, dat is waarom het gaat je niet lukken. En relatie is niet zo, het werkt vanuit zelf. Niemand is perfect, oké? Maar je moet eerlijk en oprecht naar jezelf. En als je kan niet eerlijk en oprecht naar jezelf, dan het gaat nooit werken voor jou. Dit is een positive month voor jullie Waterman vrouw. Positive energy, goed things come door. Mensen gaan nou recognize. Weet je, en je ziet jullie mannen, dat is 50 jaar oud met een zaak. Weet je, er is geen succes vooruit gaan. Omdat je probeert een kleine dame in Nederlands te brengen. En het is zoiets als overheid recognize. Of Big Brothers recognize. Nee, deze man, hij is net gescheiden. Hij ging met iemand. En dan probeert hij iemand in contact. Weet je, jullie... En dit is het met oude man. Is dat zoiets sommige van jullie zijn in de people, hoe noem je dat nou? Waar je bent op zoek naar iets dat bestaat niet. Oké? En je komt terug in hetzelfde probleem. Mensen gaan nou recognize, want de familie gaat zeggen, ja, hier stappen we daarvan af. Vanwege dat hier nieuws komt, deze dame wil geld. Jij hebt geld naar deze dame gestuurd. En nou, problemen. Het is zoals je flikt van één ding naar de ander. Oké? En als je gaat zo door het leven, dat is wat gebeurt. Je komt nergens toe. Omdat niemand wil je. Het is zoiets als mensen gaan je door zo. En dan ga je zeggen, je wil mij gebruiken als een oude schoenen. Ja. Als jij wil jezelf laten gebruiken als een oude schoenen. Dus dames en heren, het is een positive month. Deze jonge dame, sommige van jullie dat wonen met de Ramley of boodschapperson, deze jonge dame, die komt echt in de problemen. Omdat, je ziet, deze man dacht dat hij slim was. Deze man, iemand dat helpt deze man zit een gat voor deze vrouw om in te vallen. En je valt in hetzelfde gat. En weet je waarom? Omdat je bent niet eerlijk en oprecht naar jezelf. En onder mensen. En dat is de reden waarom. Voor de rest, dames en heren, ik zie heel veel van jullie. Wil je excuses even gaan aan iemand gaan geven? En het is zoiets als, ja, je staat daar en je bekijkt. Je denkt, ja, ik hoef het niet. You know, succes daarmee. Succes met je leven, succes daarmee. Ik heb mijn best gedaan. Oké? En heel veel van jullie, wat mijn vrouw gaat recognize dat, hey,
deze relatie, deze situatie, deze huwelijk, deze relatie. Nee, is goed. Oké? Heel veel van jullie, omdat jullie Waterman mensen zijn zo. Jullie zijn, hey, toedeledokie, hier heb ik geen zin in. Dus ik zie verdriet, heel veel verdriet, einde van november of ergens in november. Heel veel verdriet, want deze persoon dacht dat, die zal deze persoon vanuit de buitenlanden, maar dat is het. Je ziet, mensen snappen niet. Je zit in een problemen. Je bent niet uit de problemen. Maar je bent op zoek naar meer problemen aan jezelf. Dan zit je houdt gewoon van chaos. Sommige mensen houden niet van chaos. Sommige mensen willen, laat me alleen. Ik hoef geen chaos. Zoek mezelf uit. Dus ik zie dat some sort of a news komt in. Voor jullie Waterman mensen, dat is niet positief. Ik ken bericht van een advocaat, bericht van iemand dat zegt, ja, hey, luister, weet je, het is goed. But some sort of a news come in van een tweelingvrouw. En deze tweelingvrouw kan komen op als een advocaat, die kan komen op als some sort of override dingen. However it is. Maar je krijgt geen goede nieuws. Oké, geen goede nieuws. Omdat mensen gaan nou recognize. Want daar is iets met de energie van de twee van Bochel. De prins van een nieuws. Nieuws komt van een Waterman weeskal of tweeling. En dit is geen goede nieuws. It's zoiets als jullie man en apply for it of zo. Geen goede nieuws. Je krijgt het niet. There's some sort of a problematic situatie. Jullie vrouw zit zo lekker uit, mooi uit. Heel veel van jullie, je komt achter dat iemand heeft gelegen en bedrukken. En nou weet je precies, je had de gevoelens, maar nou heb je bewijs en je weet het precies. En iedereen nou recognize dat deze persoon is niet goed bezig, oké? So, clear yourself, oké? If it's een relatie en je komt uit deze relatie, reinig jezelf, oké, omdat deze persoon is niet goed. Deze persoon slaapt rond met heel veel mensen. Deze persoon hebben seks over de telefoon. Ja, ik weet het niet. Ik weet het niet. Whatever that is. Maar voor de rest van jullie is positief. Ik zie verdriet voor deze persoon, omdat deze persoon gaat alles nou verloren. Omdat mensen gaan recognize dat deze persoon hopt van één persoon naar een ander, maar altijd hebben 2 en 3 mensen achter de rug. En whatever deze persoon wil gaan doen, is zoiets als, weet je, het is zo stom. Is zoiets als deze persoon wil, weet je, ik kan ook één van jou hebben, maar één van iemand is niet hetzelfde. Die kan van dezelfde plaats of whatever, maar is niet hetzelfde, weet je. En weet je, het is een situatie waar mensen gaan recognize. Deze persoon is gewoon op een soort van type mensen dat die kan onder controle. Omdat deze persoon is niet volwassen genoeg om een volwassen relatie te hebben. Deze persoon wil mensen van een laag sector of iemand dat die kan onder controle hebben. En die recognize dat een andere persoon kunnen ze niet onder controle hebben. En deze persoon is zoiets als, oprotten. Want ja, wat denk je? Kijk me goed aan. Weet je? En deze persoon is zoiets als, vind je het goed? Move on. Omdat het leven is veel beter zonder jou en je chaos en je onzin. Dus heel veel van jullie Waterman mensen gaat recognize, ja. Weet je? Omdat deze persoon is zoiets als, je gaat niet even nadenken dat ik ga even komen zorgen voor jou. Nadat alles dat je hebt geflikt. En je denkt dat ik weet het niet. Deze persoon is zoiets als, zoek me lekker zelf uit. Oké? Yes, ik heb een attitude. Zoek mezelf lekker uit. Oké? Dus deze persoon is zoiets als, hey, weet je kan alles aan wat zeggen. Maar kijk jezelf eerst. Want je ziet deze man creëert gewoon chaos. En heel veel van jullie wordt succesvol overkomen deze man. Omdat deze man probeert iets om te doen dat was niet door de boek. En het komt best wel uit, oké? Deze man had some sort of a plan om iemand anders te verbruiken. Weet je, deze man had some sort of a plan dat hij zal even weggaan met jou, maar gaat op zoek naar iemand anders. En jij bent zoiets als, nee, je hoeft niet weg te gaan met mij. Is goed. Dus ik zie verdriet,
verdriet. Omdat deze persoon had geholpen te krijgen iemand. Maar hier, you recognize dat deze situatie, nee. Het is zoiets als, een situatie is nou over. Het is zoiets als iemand zegt, nee, dit wil ik niet, oké? Verdriet voor kennis en zijn zaak, oké? It's come out over a kennis en zijn zaak. It's for some sort of a zakenrelatie. Oké, omdat deze persoon wil some sort of a zakenrelatie met een Romley of boodschap persoon, maar deze persoon gaat deze persoon oplikt. Oké, dus ik zie dat deze persoon heeft heel veel geld aan een vrouw in het buitenland gegeven. En toen heeft de vrouw deze persoon geblokkeerd. Deze persoon heeft nog een keer heel veel geld verloren. Dus de familie nou krijgt some sort of news en recognize. Oh, daarom is iemand weggelopen van deze persoon. Jullie vrouw recognize dat je partner of zoiets had some sort of affair en je gaat weglopen. En mensen nou gaat nou recognize. Dus ik zie verdrietig voor een Romley of boodschap persoon, omdat die probeert een Romley of boodschap persoon deze informatie om te bekijken. Dus verdriet voor een man. Deze man heeft het nou moeilijk. Sorry dames en heren, maar ik weet het niet. Sommige mensen zijn niet bezig. Ik weet het niet. Je bent niet out of een probleem, maar je bent op zoek naar een ander probleem. En deze man recognize, ja, iedereen ziet door je bullshit, oké? Dat is verdriet en ik zie heel veel van jullie. Ik zie Rosie met deze man, omdat deze vrouw heeft hem opgelikt, omdat deze vrouw vertellen als ze is verliefd en whatever. En ze komt naar hem naartoe en whatever. En verdriet omdat Rosie, omdat mensen nou recognize. Oh, hij zit met some sort of a connectie ergens anders. En wil deze persoon en die vrouw is nou achtergekomen. En dan maakt hij de vrouw zwart. Dat de vrouw zit om te vragen. De vrouw moet wel weten waar ze zijn. Omdat de vrouw weet wat is aan de telefoon. De vrouw weet dat hij zit te liggen en bedrukken. En hij had connectie met een ander persoon. Dus de vrouw was van op de hoogte wat was aan de hand. Dus de vrouw denkt, hey, jij bent op zoek naar iemand. Toedeledokie, ik wens je succes daar. Dus de vrouw is gewoon weggelopen. De vrouw weet dat die man was niet eerlijk en oprecht. De vrouw was zoiets als, hey, je denkt dat jij kan mij spelen, maar ik ben op de hoogte wat je bent aan het doen. Oké? En de reden is dat iemand heeft de vrouw gewaarschuwd en ze luisterde, mevrouw, ik zie alles wat je hebt gedaan. Je bent een goed persoon, maar deze persoon is niet eerlijk en oprecht naar jou naartoe. Je moet hier op letten en pas op, oké? Dus in de eerste huis, een man had een plan, maar de plan komt niet uit, omdat hij wil een nieuwe young lover. This is now behind us. En ik zie huge problemen, omdat hij recognize, ja, dit is niet gelukt. Ja? Je ziet, soms mensen hebben iets goed, maar toch wil even iets. Dus hij heeft some sort of nieuwe kennis in het buitenland ontmoeten. Deze persoon heeft hem gevraagd voor heel veel geld, maar deze persoon komt niet opdagen. En als de persoon komt opdagen, is gewoon problemen. Oké? Dat is geen succes voor deze persoon. En ik zie iemand gewoon weglopen. Iemand anders zegt, hey, zoek mezelf uit. Je moet het zelf weten. Het is niet mijn probleem. Dus het is een situatie waar sommige van jullie gaat recognize. Deze persoon was niet eerlijk. Die heeft de vrouw zwart gemaakt wanneer de vrouw recognize dat hij zit een spelletje om te doen. Dus indecisiveness. Heel veel gesprekken, heel veel communicatie, heel veel gesprek. Mensen nou recognize dat deze persoon of deze issue of deze situatie is gewoon gecreëerd bij dat persoon. En weet je, mensen zitten nou om te recognize dat hey, deze persoon creëert heel veel chaos. Dat is verandering. En de verandering is positieve verandering. Omdat deze persoon moet zelf tegenkomen voordat de persoon recognize dat ja, je kan mensen niet zo behandelen. Oké, dames en heren, de manier hoe je behandelt andere mensen, dat is hetzelfde karma dat je krijgt terug. Namaste.